Wij staan hier nu bij het verblijf van de tapirs en we hebben als verzorgers een heel leuk nieuwtje te melden. We hebben er sinds enkele dagen terug een tapirjong bij. De bevalling zelf heeft ons eigenlijk een beetje verrast, omdat wij het qua timing nog niet echt verwacht hadden. Een kleine tapir ziet er helemaal anders uit dan zijn ouders. Het is super schattig, het lijkt alsof hij een beetje een pyjama aan heeft. Hij is hier bruin met witte stippen en strepen. Maar dat heeft eigenlijk wel een belangrijke functie. Het is namelijk een camouflagekleur. Ondertussen huppelt het jong al vrolijk rond in heel het verblijf. Hij is goed zichtbaar. Hij ziet er ook hier super schattig uit met zijn vlekken en streepjes. Maar dat duurt niet meer zo heel lang, want over 3 tot 6 maanden verdwijnt dat patroon en krijgt hij het patroon van zijn ouders, het zwart-witte patroon. Dus allemaal komen kijken.